Ja, jongens, wat een feestje is dit. Want op het podium staan alweer klaar Maartje en Kiene. En wij kennen elkaar. We hebben elkaar op Oerol ooit ontmoet. Dat klopt. Wat komen jullie hier doen en wie vertegenwoordigen jullie? En wij vertegenwoordigen ons zelf. En alle mensen in de cultuursector natuurlijk, eigenlijk. En we komen eigenlijk een lied zingen over wat er zou gebeuren als je een wereld hebt zonder enige kunst. Ja. En ja, je hebt volkomen gelijk. En hoeveel mensen zetten we voor jullie idee op die teller? Oh, dit hebben wij gemist. 3? 3. Wij en onze technicus. 3. Ja. Heel goed, het worden een dikke 3. En wat gaan jullie voor ons spelen? Een wereld zonder kunst. Ja, dat kan niet. Oké. Speciaal voor ons. Geen gedicht op een begrafenis. Geen woorden bij 5 mei. Lege muren in het Rijks, met geen enkel schilderij. Crocs en afritsbroeken zijn de haute couture. Stilte in de lift, in een wereld zonder cultuur. Geen gestemde snaren, geen buiging naar de show. Geen stembanden die trillen van een traag adagio. Lege zalen in het theater, geen mens op het toneel. Een onaangeraakt canvas naast een ongebruikt penseel. Tegen oorderslag. Pinkpop, de koek is op. En drown, drown the rabbit hole. We modderen maar door. Zonder uitzicht en budget. En spelen met beperkte cast. De musical Cat. Hier eindigt onze noodkreet. Straks komen we te laat. We werken bij de Liveroo. Anders staan we zo op straat.